Trump wordt nu echt strafrechtelijk vervolgd. En dat is nog nooit gebeurd, dat een Amerikaanse president vervolgd wordt. Hoe historisch is het in jouw ogen? Heel historisch. Het is een unieke gebeurtenis. En ik volg het op de voet. Ik las het natuurlijk vanochtend bij het opstaan al. En toen dacht ik, hè, eindelijk, want het ging natuurlijk wel met een slakkengang. En ik vond dat die Amerikanen er toch wel erg lang over deden voor ze dit deden. Het is een bijzonder proces, bijzonder vanuit verschillend juridisch oogpunt bekeken. Het is allereerst bijzonder omdat op zich het feit wat hem verweten wordt dat hij een pornoster heeft laten omkopen met $130,000, zoiets. Ja. Om te verhullen dat hij een nachtje wild is geweest met haar. Ja, dat is natuurlijk nog niet zo opzienbarend. Nee. Maar wat wel opzienbarend is, is de wat zwaardere aanklacht dat hij daar eigenlijk campagnegeld voor heeft gebruikt en dat heeft geprobeerd te verdoezelen door het als normale advocaatkosten op te geven. Bijzonder is ook nog dat naast deze beschuldiging een zwaardere beschuldiging misschien in stelling gebracht wordt, en dat is dat hij de kieswet heeft overtreden. Daar staat in Amerika, heb ik begrepen, maximaal 4 jaar gevangenisstraf op. Dat is nogal een pittig misdrijf. We weten nog niet of dat inderdaad ook door de openbare aanklager daar, zekere Alvin Gregg, toegevoegd. Die volgt het goed, hè, merk ik. Zal, ja, die Stormy Daniels, dat vind ik ook zo'n bijzonder geval. Want die heeft een prachtige naam, Stefanie. En waarom ze daar nou ineens Stormy Daniels van is gaan maken, is een raadsel. Misschien vinden ze dat gewoon een geilere naam. Of ik denk het wel, ja. Het Stormy Daniels klinkt natuurlijk toch wel wat maar, dus het is en het is ook de vraag van hoe gaat Trump zich opstellen wanneer hij aangehouden, gearresteerd wordt. Ja, in Amerika. Wat denk je? Nou ja, hij gaat er een spektakel van maken natuurlijk. Ja. Want veel verdachten die in New York, die moeten de zogenaamde perp walk doen. Dus een rondje lopen en dan kunnen journalisten allemaal plaatjes schieten. En ze moeten de mugshots doen, dat is vingerafdrukken laten afnemen. En ik denk dat foto's, neem ik foto's, aan. Even van links naar rechts. Ja, dat zijn de mugshots eigenlijk. Dus ik denk dat hij daar een enorm spektakel van gaat maken om te zeggen van kijk eens, dit is een politieke vervolging en ik word als een opgejaagd beest, word ik naar die politieke arena gesleept. Dus ja, ik denk dat dat er wel aan zit te komen. Dat is natuurlijk smullen. Ja, is dan dit ook nog zo'n zaak waarvan je denkt, oeh, als ik daar mijn handen in zou kunnen zetten, dat zou ik fantastisch vinden? Het is wel, laat me zo zeggen, een kluifje, ja, waar iedere strafadvocaat toch een beetje lekker naar kijkt. Ja, hoe zou jij het aanpakken? Want uiteindelijk zijn advocaat heeft wel bekend dat dit heeft plaatsgevonden. Zijn vorige advocaat, dat is die Cohen. Die is veroordeeld tot 3 jaar en die heeft ronduit erkend dat hij dat geld betaalt. Dus het wordt een moeilijke zaak. Nou, bewijsrechtelijk is het zo simpel als maar wezen kan, lijkt mij. Ja. Maar in ieder geval, als het gaat om het altijd vlijmscherp en je zou altijd proberen om dan zo'n zaak toch op een andere manier te draaien. Hoe zou jij dat aanpakken? Ja, dat weet ik eigenlijk nog niet. Ik heb wel een soort vingerspitsengevoel. Maar het hangt ook heel erg af van wat je cliënt wil. En je kan natuurlijk ook zeggen van dat zou een mogelijkheid voor de verdediging zijn, dat niet zozeer dat er helemaal geen geld betaald is, maar dat er geld betaald is vanuit een privépot van Trump. Niks te maken heeft met campagnegelden of zo. En kijk, het is op zich geen onbemiddelde man natuurlijk. Zijn eigen Trump Tower in New York. Dat zou een goede strategie kunnen zijn. Dat zou een strategie kunnen zijn door te zeggen, nou, waar bemoei je eigenlijk mee? Het zijn mijn eigen rotcenten, hard voor gewerkt. En, en hij zal het altijd als spektakel, mediaspektakel natuurlijk gaan uitbuiten. Nou, we gaan het samen met jou volgen hoe dat verder gaat. Ook Diana Matroos vind je in de BNR-app. Ja, inderdaad. Je kunt live naar mij luisteren tijdens de Big Five. Ook handig in de BNR-app. Breaking nieuwsmeldingen, maar ook het allerlaatste zakelijke nieuws. En je vindt in de app alle BNR-podcasts, waaronder Wetenschap Vandaag. Download nu de gratis BNR-app en blijf scherp.